Écrasés par la loi, sans papier, sans droit, écrasés par la loi. Het is een verschrikkelijk ontgoochelde vergadering geweest. Er is helemaal niets uitgekomen. En de belofte, het is vandaag zo, zal morgen zo zijn, zal overmorgen zo zijn en volgend jaar zo zijn, zolang deze regering er is en zolang er geen verkiezingen geweest zijn. Dat was de verschrikkelijke boodschap vandaag, de oproep van vandaag hier te zijn om dat tegen te protesteren zo. En zeggen ze soms, ja, maar ze zijn egoïstische vragen meer voor zichzelf dan voor de ander. Ik zeg nee, we kijken altijd de eisen vandaag ook weer vragen dat voor alle mensen zonder wettenverblijf. Maar wij zijn het voor gevochten, wij willen het nu onmiddellijk hebben en de rest ook zo. En die zijn ze helemaal niet egoïstisch. Is het altijd voor allen. Ik zeg altijd, drama is, zij vechten voor de vragen van de toekomst. Want dat is het zoals Rosa Parks vocht voor de toekomst van de zwarte, maar het niet onmiddellijk kreeg. Maar drama is dat zij niet onmiddellijk een antwoord krijgen voor hun vragen en dat zij de risico's en de lijden erbij krijgen. En daarvoor staan we vandaag bedankt inderdaad dat zoveel jongeren durven zeggen, is dat de toekomst van een land en van een wereld? Dan nemen wij niet. Felicitaties dat je hier bent, want inderdaad de meesten nemen het makkelijker en zijn er niet. Je m'appelle Mohamed. Cette manifestation, c'est une action pour revendication des 23 personnes qui sont en grève de la faim depuis 100 jours. Et c'est pas humain de laisser les gens comme ça mourir petit à petit. Et ils revendiquent que les papiers pour travailler. Ils ne revendiquent que les papiers pour travailler et de s'intégrer dans la société belge. Je m'appelle Jean-Marie Piersotte, je suis un ancien syndicaliste, pensionné, assistant social de formation et depuis 2008 j'accompagne la grève de la faim. Le gouvernement il est clair, donc on l'a rencontré le gouvernement pas plus tard que vendredi. Et donc il est clair, non, ils doivent arrêter la grève de la faim, ils vont avoir un ordre de quitter le territoire. Donc réagir encore beaucoup plus fortement par rapport donc à ces 23 personnes qui sont en grève de la faim. Et donc ça a tourné court, je dois dire, la négociation de ce vendredi. Et donc c'est la raison pour laquelle on a décidé de faire cette manifestation pour que les sans-papiers se rendent compte aussi qu'ils ne sont pas tout seuls. Et donc voilà la raison de cette manifestation qui a été convoquée en à peine un jour de temps. Ce qui est important de voir, c'est qu'il y a encore des gens qui ont du cœur. Ik zit op de VUB, ik doe psychologie. En ik zit ook in het steuncomité van de sans-papiers. Ik ben al een paar keer langs geweest bij de sans-papiers. En ik ken er dus een paar, alleen niet persoonlijk, maar ik heb er al mee gepraat. En ik vind dat onaanvaardbaar dat in onze maatschappij nog altijd kan. Dat er mensen zo hard in zo'n miserie leven, dat ze zo'n wanhoopsdaad zouden doen. Want ik denk niet dat iemand die problemen heeft, maar toch nog een goed leven. Je moet echt al heel harde problemen hebben om zoiets te doen. Ja, mijn naam is Blair Lesje. Ik ben Brusselaar en maak deel van het collectief Sans-Papiers aan de VUB. Ja, de reden is eigenlijk twee redenen. Eerst en vooral is we vragen dat er een politieke oplossing komt voor alle sans-papiers in ons land. En een tweede vraag die we hebben is een humanitaire oplossing voor de hongerstakers aan de VUB. De hongerstakers die vandaag 100 dagen in de hongerstaking zitten. Ja, ik vind sowieso dat geen mens illegaal is en iedereen heeft recht op een menswaardig bestaan in ons land. En ja, dus om mijn steun te betuigen aan deze actie. Ik denk zo van die dingen zoals vandaag gebeurt, een grootschalige betogingen, manifestaties, veel jongeren die laten zien dat ze het hier niet mee akkoord zijn. Dat zo'n dingen, denk ik. On entend souvent parler des gens qui ont des problèmes avec la loi et tout ça, mais on n'a pas très bien compris quel était exactement le message de la manifestation. Et voilà, on a reçu un petit papier qui va nous expliquer la politique migratoire de l'Union européenne. Nee, ik denk dat het iets met Syrië te maken heeft, of niet? Of ben ik volledig verkeerd? Er wordt hier vandaag een betoging gevoerd, omdat vandaag het 100 dagen is dat de 23 sans-papiers in hongerstaking zijn. Ah, ja, zo. Wat denkt u van die vorm van actie voeren, van hongerstaking? Oh ja, ik vind het echt wel moeilijk. Ja, ik vind het jammer voor die mensen niet, dat ze zo ver moeten gaan. Dat ze zo ver moeten drijven voordat er iets gebeurt. Er is ook een vorige hongerstaking geweest in 2008.
En ik heb daar ook op een debat zijn er een paar mensen geweest van die honger gestaakt hebben toen. En die waren helemaal tegen. Die hebben heel veel vrienden verloren en zo. Die hebben heel veel psychologische problemen nu. Dus ik denk niet dat ze daarna nog de hoop en de moed gaan hebben om nog zoiets te ondernemen. De hongerstakers hebben eigenlijk alles geprobeerd. En toen ze geen andere oplossingen zagen, hebben ze besloten om aan een hongerstaking te beginnen. Aan een hongerstaking beginnen is eerst en vooral niet makkelijk voor de mensen die de beslissing nemen, maar ook voor de mensen die deze mensen ondersteunen natuurlijk. Hè. En zeker voor ons, we zien ze dagelijks en we zien hun achteruitgang, lichamelijk en psychisch. Het is heel moeilijk. Maar als dit de keuze is die zij maken, ja, we hebben geen andere keuze dan eigenlijk om dan hen steunen. C'est parce que c'est la dernière solution, c'est le dernier espoir. C'est parce qu'ils n'ont pas trouvé une autre solution. Même s'ils font des actions, des manifestations comme ça, les autorités ne cèdent pas, ils ne veulent rien savoir, ils ne pensent pas humainement, parce qu'ils disposent pourtant de pouvoir, ils ont la possibilité de régulariser pour des raisons humanitaires urgentes sur les revendications que les grévistes demandent, par exemple le 9 bis ou bien des choses comme ça. On pense de faire une grève de la faim, c'est notre dernier acte de désespoir. Parce que si on a essayé de faire des démarches administratives pour avoir les dossiers, donc comme par exemple, il y a certains qui ont fait une demande d'asile une fois, 2 fois, et d'autres ont introduit la régularisation de 2009 durant la campagne. Et d'autres aussi ont fait des demandes de l'article 9 bis et tous n'ont pas abouti. Donc leur dernier acte de désespoir, il reste que d'entamer la grève de la faim. Ils ont raison de la faire parce qu'ils n'ont pas de papier. Alors ils ne réagissent pas. S'ils ne réagissent pas, ils n'auront pas de papier. Ouais, c'est parce que vous voyez, s'ils font rien, ça ne va rien servir à demander les papiers. S'ils font une manifestation, peut-être qu'il y aura des papiers ou non. Peut-être. Je pense que c'est triste. Et ils vont. Qu'est-ce qui est triste? Qu'ils vivent dans des petites maisons et qu'ils n'ont pas de travail. Ils n'ont pas d'argent. Et ils n'ont pas d'argent, donc ils ne savent pas beaucoup. Ils ne savent pas gagner beaucoup d'argent. Et peut-être s'ils auront des papiers, leurs enfants pourront aller à l'école. Ils auront des nouvelles maisons. Nous sommes tous des enfants d'immigrés. Première, deuxième, troisième génération. Nous sommes tous des enfants.